Robin. Ook proberen. Blijf proberen. Nu mag het er nou. Nu. Ja. Die was voor Raymond. Waar staan we? Rico weer aanvallen, kom op. Dit vult afwachten. Wacht tot hij wat doet en dan ga jij ook een keer doen. Dus dat maakt echt goed. Jij moet sneller wat doen. Matti, is